Parlementariër Mahinder Yogi heeft dinsdag in DNA aan de regering gevraagd wat het beleid is om de export van rondhout aan banden te leggen. Hij vindt dat de export van rondhout beperkt moet worden, omdat de landingsplaatsen verrijzen als paddenstoelen uit de grond. Voorzitter, wat is het beleid van de regering, voorzitter, met betrekking tot het mitigeren van de export van rondhout, voorzitter? Kunnen wij niet industrieën vestigen in Suriname, voorzitter? Kunnen we niet gaan voor de creatie van werkgelegenheid en industrialisatie, houtverwerking, voorzitter, zodat het product duurder wordt, voorzitter, wanneer wij 65 miljoen verdienen uit de export van 500.000 kub hout, voorzitter, dan is dat $130 per kub. Yogi geeft verder aan dat gezaagd hout op de lokale markt erg duur is. Dit heeft tot gevolg dat bouwen bijna onbetaalbaar wordt. Dus ik vraag de regering via de spreker om serieus ertoe over te gaan om de export van rondhout aan banden te leggen, voorzitter, en over te gaan tot industrialisatie, voorzitter, creatie van werkgelegenheid en het creëren van zoveel als mogelijk halffabrikaten en eindproducten waar het land Suriname er mee kan verdienen. Yogi denkt dat als de export van hout beperkt wordt, de lokale prijs omlaag zal gaan. Hij doet daarom een beroep op de regering om de export van rondhout aan banden te leggen. Om alsnog uit deze sector te verdienen, stelt Yogi voor dat Suriname overgaat tot industrialisatie, het creëren van werkgelegenheid en de productie van halffabrikaten en eindproducten.